Kom op Richard, dolle. Heb je minus dingen ook? Nee? Nee? Nee. Klaar. Staat die? Ja man. Ik zie het. Nee, maar eigenlijk mag je dit niet filmen man, tegen meisjes. Oh. Nee, dat niet. Moet dit even aan. Myron, zet. Oh! Wie zette die Emre? Ja man, keihard in de kruising Mathies. Nu kunnen ze niet smaken. Ze had net verloren, hè? Kijk maar even. Ja man, ik weet het man. Ik ging huilen man. Had je gezien? Nee. Maar ik moest wel huilen. Ik ga nou verliezen hier. Ik dacht ze zijn fucking goed. Ze spelen in zelf spelen ze wel boel man. Volgens mij tegen echte wedstrijden, je weet toch? Ja. Zie, hij doet wat bij de meisje terug. De meisje doet wat bij de Kijk, het meisje neemt niets van de lijn uit. Kijk Joachim. Oh, sorry man.